Nou, kinderen, welkom in kindervakantieland. Ja, je bent hier natuurlijk nog nooit geweest, vandaar dat ik als conciërge ook even een rondje wil leiden. We staan hier bij onze mooie ingang, de kassa. En nu word je altijd gemeten naar lengte, want dat betaalt ze ook nog. Als je lengte van Rob van Aert hebt, dan betaalt ze wat meer. Maar ja goed, zullen we eens even verder gaan wat we nog meer allemaal te zien hebben. Kom maar met. Nou, dan komen we hier bij ons kantoortje van meneer Giese. Ook wel hollebolle thee genoemd, maar zeg hem dat maar niet, want dat kan er niet goed tegen. Maar ja, dat kantoortje dat is toch wel een belangrijk plekje, want daar staat ook de kloes en alles. Ja, en vandaar dat er ook een beveiliging op de deur zit. En die code, die weet je, neem eens. 2688. Ja, wacht. Dat heeft me trouwens ook altijd geleerd. De beginste dag altijd met een goede tas koffie. Vandaar dat ik nu even eerst een tas koffie pak voordat we weer gaan. Hé, Jack. Och, toch, Lee. Ah, nee. Heb je wel koffie gezet, hè? Koffie. Oh, kijk eens, dat is niet verkeerd. Ja. Dan moeten we altijd mee beginnen. Maar hè? dat wel vermoed houden. Ja. Ja, ik weet het. Ik heb ook nog zat te doen, dus we gaan gelijk verder. Ja, en hier staan we bij de ingang van onze schone achtbaan voor de echte waaghalzen die van snelheid houden. Ja, zoals je kunt zien, die loopings die lopen tot aanhalen, zo lang is het. Dat is echt een geweldige attractie. Ja, en dan zoals je ziet, hier ons spookhuis, daar komt zelfs de achtbaan. Die hebben we omgelegd op een bovenverdieping. Die komt zo uit de raam vliegen en dan gaat ze nog een keer duchtig gaan honger in. En ja, ons spookhuis zelf, ja, dat is natuurlijk het kasteel dat die al jaren staat, 1623 is het gebouwd geloof ik. Gingen heel goed verhalen van dat het echt zo'n spookje. Nooit niks van bewijzen, maar we hebben er wel een schoon spookhuis van gemaakt, dat kun je wel zien. Zo, dan loop ik nu richting Lotje. Ja, die heb ik net al even met sleutel 18 aangedraaid en dan duidt hij het ook gans. En ja, kijk, dan duidt hij de plantjes even water geven. Nou, dat scheelt mij weer een hoop werk. Maar, oh kijk, daar ligt er weer een te slapen hier. Nou, een andere attractie die we niet mogen vergeten, ons reuzenrad. Ja, zoals je ziet, fantastisch. En als ze daar op het hoogste puntje zit, kunnen ze over gans Ludal uitkijken. Wat wil ze nog meer? Nou, en dan als laatste de auto van ons pretpark. Ja, het huisje van Lotje, de publiekslieveling. Ja, zoals gezien, het is een slokhuisje. En binnenkant vol met spiegels. Ja, dat is toch zeker voor de jeugdige generatie wel leuk om eens doorheen te lopen. Nou, dan als allerlaatste, dat is toch wel heel bijzonder. Krijg je nog een kijkje bij ons achter de schermen. Want ja, meneer Giese, het zit zo, hè, die wilde een nieuwe achtbaan, de Space Raket. Nou, dat heeft mij natuurlijk gezegd. Ja, Jacques, zet toe dat ding even in. Ja, ik heb hier alles liggen. Hier, hè, kijk, de bouwtekening, zo moet er weer. Ik heb hier een hele kaart bij gekregen van hoe dat ding eruit moet komen te zien. En och man, dat is me geen gebeuren. Hier, moest je zien hier? Ja, daar wordt ze niet wijs van, maar het allerergste is nog, hè. Het allerergste is, die doen ze wat ze me erbij hebben geleverd. Ik heb alles geprobeerd, ik kreeg die niet op. Maar eens kijken hier wat een sleutel ik erbij heb gekregen. Hier, die pas niet, de andere pas niet, ja, dat geeft allemaal niet. Ja, allemaal niet, ik kreeg die met geen mogelijkheden op. Ik weet echt niet wat ik moet ermee.